En zonder is er niemand. Of die vrouw in Dordrecht. Dordrecht! Alweer onze buren als aflaat, riep ze ooit op de vlucht voor het mes. En ze leidt me haar flat binnen in de buitenwijk. Een sidderende stilte. En? Fluistert ze. Haar vinger gaat tastend naar haar mond. En? Fluistert ze. En ik kijk rond in het grijs, in het wit. In het grijs, in het wit. Eén videocassette grijnst me aan. Een drama vol jaloezie, wraak en bloed. Verder alles grijs en wit en grijs. En kijk haar aan. Tast iets aan een knoopje. En stamel. En? Die stilte, zegt ze. Luister. En ik luister. En ik hoor het graf. Haar graf. Waaraan ze ook haar kinderen heeft toevertrouwd. Het enige wat ze onvermoeibaar voor wenst te procederen is het paspoort daar linksachter. Derde laadje van boven. De secretaire. Een M-stuk, maar laat me zitten. De beelden van haar Kees tijdens de bruiloft. Blijkt, hij heeft al een kind. Heeft al een vrouw. Weet ze. Wil ze niet weten. Bruidjes zijn er toch niet mee bezig in de jaren van de wederopbouw. De beelden van haar Kees in een motel in Thailand. Twee meisjes giechelen huilend in de camera. Doorgestreept. Alleen dat paspoort. En dan spat het bloed uit al dat grijs en dat wit. Alleen de cassette. Een onbeholpen poging tot troost, tot kunst. En mijn hand gaat naar haar schouder. Die begint te beven, hoorbaar. In die sidderende stilte in die flat. Een schokkend beven, een schokkend schouderen. En dan, ik zie een vochtig oog, vertrouwen aftasten, als een rat het daglicht, de maan, de zon. Iemand betrapt ooit als eerste de Zuidpool, las als eerste het manuscript. En weer ben ik het, die oorverdovende tuimeling breekt. In die onvermoeibaar dappere flat in Dordrecht. Waar de waarheid krijsend op de deuren beukt. Maar laat je niks wijs maken. Wat wil dat nou zeggen, glucasiel? En bespeur een vooraankondiging. Van een glimlach. Een inzicht, een weten. Want wat zouden we zonder? En wat moeten we zonder? Zonder ben ook ik een... Een zonder zijn, een niet zijn, een niet zijn. Kom er vooruit! Geef me aan toe! Je poging is niet per definitie misplaatst, al willen ze dat hem geloven. Met hun formulieren, hun chipkaarten, hun postamenten en hun zorgvuldig beveiligde geratel denken ze zelfs de maat van je schoenen te kunnen bepalen. Of hoe de circuits verlopen die je handelingen sturen, al sta je alleen maar kuchend bij een glasbak. Vergaap je aan een etalage achter je wat dwarrelende gesprekken, het geknars van een fiets. Iemand maakt zich op voor de volgende nacht en heel langzaam draai jij je om. En in dat draaien sleep je huizenrijen mee. Het geheugen van de stad. Auto's klappen op elkaar. Daar stort een woekeraarster uit het venster met de kamerplant. Vonken spuiten door de lucht en ontsteken een eerste brand. En jij draait en je ziet het plaveisel golven. En uit dat golven kruipt niets dan een gretig ongedierte. Het zigzagt alle kanten op en zet het op een vreten. Een windvlaag waait de hoek om en drijft vloekend een spartelende schoolklas voor zich uit. Jij juicht ze toe en draait verder. En in die draai graaf jij het gat, de tunnel. De onderwereld in. Word jij de slagboom? Ben jij de bewaker? Met het hakmes dat ik je aanreik. Uit naam van allen die zijn beroofd van een stem.
een ziel, een toebehoren aan. En in een niet te stuiten wervelen hak je erop los. Je hakt! Je snijdt! Je splijt! Je vermorzelt! Je verbrijzelt! En je zet het op een schreeuwen! Je doodt! Je moordt! Je slacht! Je rukt uit!